Zingen we ook samen lied 109, Aandacht. Zingen we ook samen nog lied 113. God in mensen nabij. Gaan we nu met het zangkoor zingen, lied 46.
Lied 63, Eindeloze eenheid.
Goedemorgen. Wat een volle zaal. Wat fijn dat u er allemaal bent, broeders en zusters thuis ook. Graag willen wij deze ochtend samen verzorgen. Ik ben Zoe van de Schaars-Opvie, ik kom uit de gemeenschap Nijmegen. En naast mij staat Ulbe de Boer uit de gemeenschap Den Haag. En samen willen we graag deze ochtend met u verzorgen. Gaan we het samen doen? Ja? Dank u wel. Gaat u zitten. Hoi. Broeders en zusters, ik wil u graag meenemen in een ritueel wat voor mij erg belangrijk is. Elke donderdagavond ga ik samen met mijn vrouw Margot, die zit ook in de zaal, gaan wij samen boodschappen doen. Want op donderdagavond is het lekker rustig. Dan liggen er nog veel producten in de schappen. En dan hoeven we niet zo te haasten. En dan hoeven we in het weekend geen boodschappen te doen. Dus afgelopen donderdag hebben we dat ook gedaan. En wij beginnen dan altijd op de groenteafdeling. Want daar begint de supermarkt, zodat je gezond begint. En dan eindig je bij de diepvries. Met bitterballen, ja. En als wij bij de groenteafdeling binnenkomen, dan vallen mij altijd een aantal dingen op. En dan gaat mijn gedachte met mij aan de haal. Dan denk ik altijd zo, wat een prachtig aanbod. Hè? Wat kunnen wij in zo'n rijk land als Nederland zoveel verschillende soorten groente en fruit kopen. Van 4 verschillende soorten appels tot sla uit Nederland. En bananen uit Suriname. En exotisch fruit dat we zelfs in de winter kunnen kopen. Alles ziet er prachtig uit. Het glanst. Het is allemaal exact even groot. Er zit geen verschil in grootte. Je weet precies wat je koopt. Ja, en die pracht en praal op de groenteafdeling zie ik ook binnen ons apostolisch genootschap. Sinds ik ben gedoopt, dat is in de gemeenschap Nieuwegein, ben ik in een aantal gemeenschappen al geweest. Nu ook voor het eerst hier in Den Haag. En ik heb veel gemeenschappen van binnen mogen zien. Ik ben gedoopt. Ik ben daarna naar Utrecht 2 gegaan. Wat Utrecht werd, 3 gemeenschappen samengevoegd 10 jaar geleden. En ik heb veel verschillende gezichten mogen zien. Veel verschillende mensen mogen ontmoeten. Ik hoorde verschillende geluiden. En net zoals in de supermarkt, een rijk palet aan verschillende soorten mensen. Verschillende verhalen, ideeën, intenties. Maar dat palet aan mensen, dat heeft ook zo zijn grenzen. En dat heeft me aan het denken gezet. Want broers en zusters, dit jaar ben ik een eigen moestuin begonnen. Je denkt vast, waar gaat ze heen? En er ging een hele nieuwe wereld voor mij open toen ik daar begonnen ben. Ik verbouw daar mijn eigen groente en fruit. En ik heb in november in een regenpak geploegd in de regen. Afgelopen droogte geprobeerd om maar ook door die kleigrond, want we hebben kleigrond in Nijmegen, daar doorheen te komen. En het was veel geduld hebben. Veel vertrouwen. Veel geduld. En mislukkingen accepteren. Maar ik heb heel veel trots gevoeld. Want ik heb afgelopen weken heel veel groenten uit de grond mogen halen. Uiteindelijk. En ik heb ook een foto meegenomen. Die wil ik graag laten zien. Dit is een kleine selectie van mijn oogst. Nee, is geen banaan. Iemand anders? Wat is de gele courgette? Ja. En dat zwarte ernaast? Zwart-paars? Nee, geen aubergine. Tomaten. Ja. Zwarte tomaten. En bovenin ziet u het misschien niet goed, maar dat is een komkommer. Zo groot ongeveer. En dan had ik hem nog best wel snel uit de grond gehaald. Maar als je niet oplet, en rode en oranje tomaten en courgettes en allerlei verschillende kleuren. En in mijn moestuin heb ik dus van allerlei verschillende kleuren groenten. En soorten die ik in de supermarkt zelf nooit tegenkom. En ik heb mijn zaden gekocht bij hobbyisten.
die met liefde zaaien en oogsten en dat weer door willen geven. En die willen hun ervaringen en verschillende soorten groenten ook aan een breder publiek kenbaar maken. Maar goed, ik moest er zelf best wel voor zoeken. Maar daar is ook mijn gele courgettes vandaan. En ik heb ook ronde courgettes die lijken op een pompoen. Nou, echt prachtig. En deze oogst die is niet perfect. Je kan het niet zien op de foto. Maar heel veel van mijn groenten hebben deukjes. Die zijn krom. Die zijn een hele andere vorm. Die hebben hapjes eruit. Hebben vlekjes. Nou, ga zo maar door. Maar ze zijn wel echt. En ze zijn puur, niet bespoten. En ze zijn precies zoals de natuur wil dat ze zijn. En ze zijn ook echt, door mijn harde werken, kan ik wel zeggen, uit liefde ontstaan. En in de supermarkt zie ik niet deze realiteit, deze werkelijkheid. Die misvormde komkommers, die worden allemaal weggegooid. Want ze voldoen niet aan onze norm. Ze zijn niet wat wij mooi vinden, wat wij lekker vinden. Want een appel met een deukje, ja, die bak ik ook niet in de supermarkt. En als klant hebben wij vaak maar één keus. De rest is toch onzichtbaar geworden. En dan denkt u misschien, Zoe, waar ga je heen hè, met die gele courgette? Nou, broeders en zusters, de moestuin en de supermarkt zijn voor mij symbolen tussen verschillen en ook binnen ons apostolisch genootschap. Want ook bij ons, wij hebben ook een groenteafdeling. Of wij zijn misschien ook wel soms de groenteafdeling. Wij zijn ook een groep keurige mensen. Hè? We zijn keurig, strak in pak, mooie jurken aan. En wij zijn, als ik het mag zeggen, ook best wel eenvormige groep. Hè? Wij zijn bijna allemaal wit, een paar enkele keer na. Heteroseksueel, denk ik ook allemaal, bijna, hè? Bijna allemaal. Getrouwd, denk ik ook. Netjes binnen de lijntjes. En ik denk, dat is geen afspiegeling van onze maatschappij. Ik denk dat dat het niet zo is. Maar dat maakt niet uit. Hè? Het gaat erom dat we ons er bewust van zijn. En dan vraag ik mij wel eens af, is er binnen ons apostolisch genootschap werkelijk ruimte voor diversiteit? En dan heb ik het niet over mensen van een andere etnische groep. Hè? Ik heb het niet over mensen die homoseksueel zijn. Hè? Ik heb het voornamelijk over mensen met een ander geluid. Mensen die wat anders zeggen of een ander ritme lopen, een ander verhaal hebben. Mogen zij ook meedoen? Mogen zij ook hier staan? Of moeten zij binnen de lijntjes kleuren? Moeten ze zich, net zoals die komkommers, aanpassen aan onze normen, onze ongeschreven regels? Misschien ook wel sommige geschreven. En ik vraag me soms wel eens af of wij echt bewust openstaan om buiten de kaders te denken. Of wij echt denken, of we dat niet zien als een gevaar. Maar als een verandering is niet altijd een negatieve verbetering. Echt niet. En want die kaders, die zijn er. En kijk, ik ben ook opgegroeid in die kaders. Hè? En ik ben ook een product van mijn generatie. En die kaders voor mij hier zijn ook vertrouwd. Hè? Het is veilig. Ik voel me thuis. Maar soms voelt het ook wel beperkend. En soms vraag ik me af of wij durven buiten onze lijntjes te kleuren. En ik nodig mezelf dan uit, en u ook, om daar ook eens bij stil te staan. En om te denken, kan ik ruimte geven voor mensen, ideeën, die anders zijn dan wat ik gewend ben? Of waar ik jarenlang mee ben opgegroeid? Of het geluid dat ik altijd vertrouwd heb gehoord? Is een ander verhaal, sta ik daarvoor open? Ook al kan het kritisch zijn, hè? En even wringen. Omdat het ingaat tegen onze natuur. Of wat we gewend zijn, want dat is comfort. Staan we open voor die
kromme komkommers, die zwarte tomaten, die gele courgettes. Want misschien zit er juist in die groenten het meeste smaak. Ik kan zeggen van wel hoor. Deze tomaat. Hè? Ziet er misschien gek uit, hè? Maar doe hem eens in de salade. U mag altijd naar Nijmegen komen om er ook eentje te proeven. Ik nodig u graag uit. Ik heb ze helaas vandaag niet meegenomen. Maar zijn ook lekker hoor, echt hoor. Maar het is gewoon net wat anders. En ik wilde dit bruggetje ook maken omdat het licht is. Maar het is natuurlijk een heel serieus onderwerp waar we het over hebben. Hè? En dit blijft denk ik hangen. Bij mij bleef het hangen toen ik daar aan het vroeten was. En dacht, verrek. Ik heb altijd blindelings in de supermarkt gelopen. En nu ga ik wel eens naar een boer. Want wij wonen in de Betuwe. En daar kun je ook wat andere overgebleven groenten kopen dat normaal wordt weggegooid. En soms voel ik ook die ongemak. En dan schuurt het bij mij. En dan denk ik, oh, moet dat nou? Dit is anders. Ik vind het fijn hoe we altijd 3 keer amen hebben gezongen voordat we weggingen. Hè? Of altijd met onze ogen dicht een gebed hebben gedaan. Terwijl er zijn ook andere manieren. En natuurlijk, hè, ik geloof heilig in tradities. En dat we zijn wie we zijn. Maar het kan soms ook anders. Want die diversiteit, waar ik het over heb, in de groentetuin en ook in onze maatschappij, dat is geen afwijking van de norm. Dat is de norm. Ja. En het is een norm die we soms vergeten zijn. Daar gaat deze ochtend over. Daarmee wilde ik graag beginnen. En ik wil graag nu, om even nog wat meer energie erin te blazen, graag naar een lied kijken samen. Het lied heet I Am What I Am. Ik ben wie ik ben. Graag. I am what I am. I am what I am. I am my own special creation. So come take a look. Give me the hook or the ovation. It's my world that I want to have a little pride in. My world, and it's not a place I have to hide in. Life's not worth a damn till you can say, hey world, I am what I am. I am what I am. I don't want praise, I don't want pity. I bang my own drum, some think it's noise, I think it's pretty. And so what if I love each feather and each spangle? Why not try to see things from a different angle? Your life is a sham till you can shout out loud, I am what I am. I am what I am, and what I am needs no excuses. I deal my own death, sometimes the ace, sometimes the deuces. There's one life and there's no return and no deposit.
Lekker liedje, hè? Heerlijk. Heerlijk. Ik wil graag voor u de weekbrief voorlezen. Deze weekbrief hebben wij met z'n 5 geschreven. Andrew heeft ook meegeschreven. Ulbe, Pascal en Lorenzo, die nu in Noorwegen zijn, hebben ook meegeschreven. Het is een heel mooi samenspel geweest van ons 5. Weekbrief nummer 23. Ambassadeurs van diversiteit. Geliefd mens. Mijn oma is al jaren dementerend. Als ik met Pascal langs ga in haar verzorgingstehuis, duurt het altijd even voordat ze mij herkent. Ik kijk haar aan en zeg: dag oma. En ik vertel dat ik haar kleinzoon Lorenzo ben. Dan krijg ik een zoen en dan zegt ze dat ze het zo fijn vindt dat ik er weer ben. Ik moet haar ook nog steeds aan herinneren hoe die jongen die naast mij zit heet. Oma begon al met dementeren voordat ik Pascal leerde kennen. Dus ik geloof niet dat ze hem echt herkent zoals ze mij herkent. Maar ook hij krijgt altijd een glimlach en een zoen. Ze zegt nooit dat ze het oké vindt dat ik op jongens val. Of dat ze onze relatie accepteert. Ze behandelt ons gewoon om wie we zijn. Haar kleinzoon en zijn partner die even op bezoek komen. Deze zomer wordt er in verschillende steden in Nederland en daarbuiten Pride gevierd. Dit is een kleurrijk feest waarin de nadruk ligt op gelijkheid en acceptatie. Vooral die van de LHBTQIA+ gemeenschap. Het is gelukt. Daarnaast dient het als zichtbaar proces en als herinnering dat gelijkheid nog lang niet overal bereikt is. Zelfs niet in Nederland. Wat houdt gelijkheid en acceptatie eigenlijk echt in? Broos Lammes en zijn vader Ronald Giphart hebben een boek geschreven met als titel: dat maakt ons helemaal niks uit. Dat was Ronald's reactie toen zijn zoon hem vertelde dat hij op jongens valt. Dit lijkt op het eerste gezicht een heel ruimdenkende en open opstelling. Maar het gaat wel voorbij aan de jarenlange worsteling van Broos die eraan vooraf ging. Reageren wij ook niet vaak met de boodschap op dat het ons helemaal niks uitmaakt? Of dat iedereen het zelf maar moet weten? Soms met een onuitgesproken toevoeging: als ik er maar geen last van heb. Werkelijk de ander accepteren betekent ook dat je je verdiept in de worsteling van de ander naar zelfacceptatie. Opgroeien in een maatschappij waar heteroseksueel en cisgender de norm is, kan heel beklemmend zijn voor jongeren die zich anders voelen dan deze norm. Of nog niet zo goed weten hoe ze zich eigenlijk voelen. In het huidige klimaat van polarisatie en conservatisme staat de vrijheid om jezelf te worden en te zijn onder druk. Er zijn een tal van voorbeelden, zowel binnen als buitenland. Van intolerantie jegens de LHBTQIA+ gemeenschap en van de gevoelde onveiligheid. In de Verenigde Staten worden de rechten van transpersonen beperkt en de DEI-programma's afgeschaft. En in Nederland zijn de afgelopen jaren verschillende gebrapaden, zebrapaden met regenboogkleuren, beklad of vernield. Van de week nog. Ook op ander gebied neemt intolerantie toe en staat inclusief denken onder druk. Invloedrijke YouTubers die vrouwen als minderwaardig beschouwen. Toenemend antisemitisme. Vluchtelingen die zich in Nederland niet meer veilig voelen. En van alles de schuld krijgen. Ook u kent vast voorbeelden uit uw eigen omgeving. Laten wij dit zomaar gebeuren? En waar stopt de toenemende tendens tot intolerantie?
Als apostolische hebben wij hier een verantwoordelijkheid in. We geloven immers dat al het leven uit één bron voorkomt. En dat in verbinding leven de sleutel is tot een zinvol en betekenisvol leven. Dat houdt ook in dat we de ander accepteren zoals die is en hem of hen onvoorwaardelijk liefhebben. Dat gaat niet vanzelf en vraagt oefening in goed leren kijken. Kunnen we kijken naar dat wat ons verbindt en overstijgt, net zoals de oma van Lorenzo. Laten we onszelf blijven bevragen en uitdagen en het gesprek blijven voeren over wie wij zijn en wie we willen zijn. Over hoe we naar de ander kijken en naar onszelf. Over wat we vanzelfsprekend vinden, maar ook over onze blinde vlekken. Want hoe vanzelfsprekend is het eigenlijk dat we inclusief zijn? En als het echt vanzelfsprekend is, durven we dan op te staan als het ter discussie komt te staan? Wij hebben ook ambassadeurs nodig. Mensen die hun stem laten horen, juist voor de mensen die vaak niet gehoord worden. Want diversiteit, dat is geen gevaar. Ik zie het als een kracht. Een gemeenschap die ruimte geeft aan verschil is een gemeenschap die leeft, die ademt en die groeit. Dus laten we een gemeenschap zijn waarin iedereen zich gezien en veilig mag voelen. Een gemeenschap van ambassadeurs, van diversiteit, van liefde en van rechtvaardigheid. Met een hartelijke groet, Pascal, Ulbe, Andrew, Lorenzo en ikzelf, Zoe. Amen. Ja, die komt binnen, hè? Ja. Zou ik graag het zangkoor willen vragen voor nummer lied 34, gemeenschapszin. Ja, de zin waar het om ging in dit lied is waar blijkt hoe de verscheidenheid als zegen is bedoeld. We waren al in de Royal Albert Hall in Londen bij John Barrowman met zijn lied I Am What I Am. De volgende schakeling gaat naar Noorwegen. Pascal en Lorenzo. Pascal, in de weekbrief gaat het over opgroeien in een maatschappij waarin heteroseksualiteit de norm is. Hoe is dat voor jou? Ja, voor mij wel ingewikkeld. Toen ik een jaar of 13 was, wist ik wel dat ik op jongens viel. Alleen, dan begin je natuurlijk ook met puberen.
En ik vond het toen heel lastig om op dat moment daarmee bezig te zijn en daarvoor uit te komen, omdat ik me niet anders wilde voelen. En uiteindelijk is het best wel een worsteling geweest van toch wel een jaar of 10. Voordat ik het aan mijn ouders en aan mijn zusjes verteld heb. Ik was toen 23. Ja, omdat ik het toch wel ingewikkeld vond over hoe ik dan mezelf kon zijn. En ook toch in een ander hokje moeten passen dan wat de norm is in de maatschappij. Dat ik dan toch het gevoel had dat ik daar niet alles van mezelf in kwijt kon. En dat vond ik best ingewikkeld. Maar toen ik uiteindelijk verteld had, toen merkte ik ook dat er daarna meer ruimte kwam om het toch voor mezelf uit te zoeken. En om daar mijn eigen weg ook in te vinden. Dus dat. En wat betekent inclusiviteit voor jou, Lorenzo? Ja, inclusiviteit. Ik ben opgegroeid binnen de protestants-christelijke kerk. En dat heeft ervoor gezorgd dat ik me na mijn coming-out een tijdje vooral getolereerd of gedoogd heb gevoeld. En dat is natuurlijk geen fijn gevoel. Dat herkennen de mensen thuis misschien ook wel. Dat je ergens bent, maar je niet helemaal deel voelt ervan, zeg maar. Terwijl ik misschien juist toen behoefte had aan een soort van onvoorwaardelijke liefde. En dat is ook waarom ik de anekdote van mijn oma wilde vertellen. Want wat mijn oma elke keer doet, waarschijnlijk zonder dat ze het zelf heel erg doorheeft, is dat ze mij dat gevoel geeft dat ze mij helemaal waardeert met alles wat er in mij zit. En dat ze jou waardeert en dat ze ons samen waardeert. Dus het kan voor mij ook heel erg in dat soort kleine dingen zitten. En niet per se dat alles heel erg wordt benoemd of met woorden wordt bevestigd. Maar zoiets kleins, een kus of een glimlach, dat kan voor mij heel belangrijk zijn. En welke boodschap zou je dan de mensen thuis willen meegeven? Toch wel dat het heel erg kan verschillen per persoon. Wat dan fijn is of wat goed is om te doen. Kijk, jij had een periode waarin je het fijn vond om wat meer stil te staan bij het proces en hoe het voor jou is geweest. En ik vind het nu juist fijner als het er even niet over hoeft te gaan en als ik gewoon mezelf kan zijn en als wij gewoon onszelf kunnen zijn. En we daarin gezien en gewaardeerd worden. Dus het kan heel anders zijn. Dus vraag het, bespreek het, zou ik zeggen. En jij, Pascal? Ja, ook. Ik kan me ook wel vinden wat Lorenzo zegt. Ja, ik zou misschien nog wel aan willen toevoegen dat op het moment dat je echt interesse toont in de ander en ook in de processen die die doormaakt, dat je dan ook de stap kunt maken van iemand tolereren naar iemand ook echt accepteren. Dat ook wel een heel belangrijk verschil is tussen tolerantie en acceptatie. En dat het ook iets van ons allemaal vraagt om ons ook te interesseren in die ander. En ook proberen om diegene wat beter te begrijpen. En ik denk dat je een ander nooit helemaal kunt begrijpen, maar je kunt wel je best doen om je in ieder geval te verdiepen in die ander. En dat gaat dan over bijvoorbeeld een proces waar ik dan in heb gezeten rondom mijn geaardheid. Maar dat kan ook gaan om hele andere dingen. Bijvoorbeeld als iemand het moeilijk heeft op werk, dat je daarna vraagt. Of als iemand ziek is geweest. Gewoon die oprechte interesse. Ik denk dat dat heel belangrijk is om dat te blijven doen naar elkaar. Dat te blijven hebben naar elkaar. Oké, dank jullie wel. Dank Pascal en Lorenzo. Jullie kijken. Nou, ik ben aan het begin al even voorgesteld en mijn naam is Ulbe de Boer. In dit kader zeg je daar dan tegenwoordig bij hij, hem. En sinds 2002 oud en proud. Ik wil u even meenemen naar een situatie. Ik zat te kijken naar de televisie en daarop was te zien een documentaire van Nicolaas Veul. Hij is op NPO Start nog steeds te bekijken. En als ik u de titel noem, die heb ik niet verzonnen, dus sorry voor het woord. Maar de titel is Pissnicht, the movie.
Omdat Nicolaas Vul zich eigenlijk afvroeg van dat gescheld op homo's. Is dat nou eigenlijk normaal of nodig? Of wat bedoelen we daar nou toch eigenlijk mee? En hij liep dus gewoon de stad in, brutaal als die is, met een microfoon. En vroeg van, bent u homo? Nou, daar werd heel verschillend op gereageerd. Sommigen lacherig, anderen boos. En daar ging hij op verder van, ja, noem je anderen wel eens een homo? Nou, daar zei iedereen bijna ja op. In het verkeer, in de sportkantine, vanaf de tribune, als die scheidsrechter tegen jouw club fluit. Op school. Maar we bedoelen er niks mee. Het is gewoon een woordje. Maar het gekke is, het is nooit prijzend. Als je zegt van jullie voetballen als een stelletje homo's, is dat niet omdat ze het geweldig doen. Het is altijd drukkend. En weet je wat het is? En Pascal die zei het ook. Als je opgroeit in een maatschappij waar dat de norm is. En dat 10 jaar worstelen is ongeveer de norm. Die 10 jaar. En 10 jaar word je daar dan aan blootgesteld. In al je twijfel. Want het is ook niet zo dat als je erachter komt van ik val op jongens, dat je meteen weet van hoe ben ik daar blij mee? Of hoe integreer ik dat in mijn leven? Of hoe past dat? Ik was voorganger. Ik had een gezin. Dat is zoeken. Dat is passen en meten. En toen ik naar die video zat te kijken, of naar die documentaire zat te kijken over wij bedoelen er niets mee, toen viel me iets te binnen over de Zwarte Pieten discussie. Toen die begon, toen had ik echt zoiets, waar hebben jullie het in hemelsnaam over? Ik heb er nooit iets mee bedoeld. Maar dat is het punt niet. Het punt is niet wat je zegt. Het punt is wat het teweeg brengt. En als anderen zich daar dan beschadigd door voelen, dan stoppen we daar toch gewoon mee. Nou, dat doen we ook in hoge mate in een paar jaar tijd. Ik wil u nu nog een filmpje laten zien. Ik beloof u, het is de laatste. En het gaat over het proces van jezelf worden. Ontdekken dat je anders bent en daarin jezelf worden. De film heet Golden. De regisseur is Kai Stenke. En zeker als u thuis nu met een kop koffie in uw hand zet, zet die even neer, want hij begint heel heftig. Dus dan gaat de koffie verkeerd. Dus de filmpje Golden.
Nou, zo dus. Wij beseffen dat we deze ochtend knetterroze hebben gemaakt. En dat je hier ook kan zitten en bedenken, waar was Gaza? Waar was Oekraïne? Maar we hebben deze kans genomen en gegrepen om het onzichtbare zichtbaar te maken. En weet je, je hoeft niet alles te onthouden, ook al die letters uit die letterbrei, die LHBT enzovoort, enzovoort, enzovoort. Je hoeft het niet te weten uit je hoofd. Dat vraagt niemand. Lorenzo zei, vraag het en praat erover. Dus we spreken af, we mogen alles vragen als we open en ruimhartig naar het antwoord willen luisteren. Nou ja, alles vragen. Misschien dat we één vraag, dat we kunnen afspreken, die vragen we nooit meer. Gewoon één vraag, die stellen we niet meer. Zouden we dat kunnen afspreken? U zit heel afwachtend te kijken, want u weet natuurlijk niet. U weet niet welke vraag dat is, hè? Ik zou graag de deal maken. Wij vragen nooit meer, wie is nou het mannetje en wie is nou het vrouwtje? Nou. Deal? Dan zijn we op het punt gekomen dat ik me wil uitspreken voor de rondgang. En voor zover dat gaat, vraag ik u daarbij te gaan staan. En ik doe dat met open ogen in een gedicht, een fragment van een gedicht van Judith Hetsberg. Laten we liefdevolle mensen zijn. Een eerste stap zetten. De vraag stellen. Laten we opnieuw beginnen. Het licht ontsteken waar het kan. Het donker verdragen als het moet. Laten we samen eten. Het goede verwachten. En delen. Delen. Delen in liefde. Tot er meer is dan genoeg. Want wat zou het loodzwaar tillen zijn? Wat een gezwoeg. Als iedereen niet iedereen ter wille was. Als iedereen niet iedereen op handen droeg. Laten we liefdevolle mensen zijn. Amen. Neemt u plaats.
is ook wel heel erg lekker, hè? Als er even iemand niet praat, er even niets gebeurt. Ik zeg in de eerste plaats naar de jonge mensen, de zusters en de broeders. En dat hoef je ook nog niet eens per se te zijn. Alle kijkers thuis, nu of later. In deze rondgang wordt ook uw voornemen om een liefdevol mens te zijn bevestigd. Uw voornemen om een liefdevol mens te zijn wordt hiermee bevestigd. Oh, hier ben ik zo goed in. Hè? Uw voornemen om een liefdevol mens te zijn wordt hiermee bevestigd. Uw voornemen om een liefdevol mens te zijn wordt hiermee bevestigd. Uw voornemen om een liefdevol mens te zijn wordt hiermee bevestigd. Uw voornemen om een liefdevol mens te zijn wordt hiermee bevestigd. Lieve vriend, Wilbert, je voornemen om een liefdevol mens te zijn wordt hiermee bevestigd. Dank je wel. U bent van harte uitgenodigd.
dat het slotgevoel van deze dienst is. Gesterkt op vleugels. Nou, daar hadden we van tevoren wel voor getekend als we daar terecht zouden kunnen komen. U heeft nog helemaal niks terug kunnen zeggen. Ook niet op muziek. Dus het leek mij een goed idee om elkaar te danken in een lied dat we elkaar toezingen. Dat we ook de huiskamers en de campings opzingen. Zet het geluid even wat harder thuis. voor de buren. Lied 118. Kiezen voor de liefde. Zo zijn we dan nu aan het einde gekomen van deze landelijke eredienst. Onder dankzegging voor al degenen die dit mede hebben mogelijk gemaakt. Voor u, voor het meedoen en het erbij zijn. En ook thuis voor het kijken, nu of later. De zangers zingen ons uit. Ik besef trouwens dat we een lied om zeep hebben geholpen, ondertussen. Waar u heel hard op gestudeerd heeft. Met het jeugdkoorlied Ruimte. En na dit lied wordt ook de uitzending vanuit Den Haag beëindigd. Dank voor het kijken. Over een maand is er weer een landelijke eredienst. Maar niet hier.